Ja, het is slappe hap. Er zit geen voetbal in. Het is eigenlijk net om on te zien. Ja, je skam je haast voor het spul wat de spelers laten zien. En dat valt de spelers zelfs echt te verwieten? Ja, de inzet, de passie ontbreekt volledig. Ze komen witte broekjes van het veld af en ja, het is helemaal niet. Ook voor de trouwste supporters van Heerenveen is de maat vol. Geen kans meer op Europees voetbal en een zwier teleurstellend plak in de eredivisie. Er moet gauw wat verhoren. Ja, we hebben een keeper die geen bal in houdt. Verdedigend is het matig. En in de voorhoede missen we ook bepaalde kwaliteiten. Trainer Ron Jans kan hem wel in de kritiek vinden. Ja, op het moment dat het tegenslag is of dat een wedstrijd begint en de tegenstander is heel agressief, ja, dan vind ik dat we te vaak momenten hebben dat we niet genoeg staan. En daarom staan we ook waar we staan, denk ik. Om het elftal weer op de rails te krijgen, zal trainer Ron Jans stranger optreden moeten. Boven dat moeten er orenspelers komen. Ja, misschien moet je gewoon concluderen dat dit net de goede spelers zijn van Heerenveen. En dat ze gewoon op oren manier moeten scouten. Jongens mooi pit en karakter. En daar maak je een speler maar lang hier in tattoos. Ja, dat soort types hebben wij net. Er staan en een team zijn en alles voor elkaar over hebben. Ja, dat is wel iets wat in de toekomst zal moeten verbeteren. Net zijn steende krijgt ik Ron Jans zelfs hield hij meer kritiek van de supporters. Maar wat die onbelangrijk, maar de trainer toch splioen. Klopt. Ja, op het moment hij is heel wispelturig. Hij verhoort de soort en dat ken je hem onrecht niet. Maar ja, aan de andere kant, hij heeft bij Grains wel wat presteert. En ik vind dat je zeg maar wel de kans met die Jan. En ik denk dat het beter wordt om wel weg naar het trainen van deze groep te zetten.